Wethouder Thea Koster van Ljouwert docht de onderhandelings van de Friese gemeenten en begrijpt de teleurstelling. Maar ze luidt de verantwoordelijkheid bij het Riekdel. Die hebben net eerder duidelijk eens joen hoe de zwaar die de gemeentes krijgen zoen. Nou, ik snap wel dat ze vinden dat het laat is, want dat vinden wij als gemeente ook. Dus daar heb ik ook echt wel begrip voor. Zeker als je nu zit te wachten op hoe zou het volgend jaar gaan en wat zit er nou precies aan te komen. Maar wij hebben ook keer op keer de minister gevraagd, kom nou met die cijfers, kom met dat geld. En omdat we dat pas deze zomer hebben gehad, kon het gewoon niet eerder. Dus ik zou dolgraag willen zeggen van, we hadden een jaar extra moeten nemen. Maar het was er gewoon niet. Dus ook wij hebben gewoon binnen het kader van het ministerie dit uit moeten voeren. En ja, ik heb daar alle begrip voor. Dus in die zin zijn we het denk ik ook wel met elkaar eens. Alleen we moeten nu eenmaal dealen met de zaken zoals ze zijn. En er is op dit moment echt niks aan te doen. We moeten gewoon. Die onduidelijkheid is heel vervelend voor de zorginstellings. Dat is vrij lastig, met name om de continuïteit van de organisatie goed overeind te kunnen houden. Als het gaat op, kunnen we straks de kinderen nog de zorg bieden die ze nu krijgen. En kunnen de mensen die dat doen, dat na 1 januari nog blijven uitvoeren. Dat is ons belangrijkste vraagstuk op dit moment. Vooral de maaiwerkers maken zich hard zwaar. Ja, de onzekerheid is daar het grootste. We hebben eigenlijk na de zomer binnen Jeugdhulp al aangekondigd dat we mogelijk met gedwongen ontslagen te maken krijgen. Dat betekent dat mensen al sinds die periode in onduidelijkheid zitten over is mijn contract na 1 januari nog wel of niet aan de orde. Heb ik nog een baan straks? Dat is de grootste zorg voor de medewerkers op dit moment. En dat is ook heel kwalijk, vind ik. Zowel naar de medewerkers, maar dat straalt door naar de uitvoering. Dat verneemt Zorgbelang Friesland die het opkomt voor de belangen van de patiënten. En of het van 1 januari zo goed gaat, is nevens de organisatie ook de vraag. Als er bijvoorbeeld een herindicatie komt en de gesprek gaat niet goed, of mensen die gaan naar de verkeerde instantie of internetwetsen te plak matten, of blijven rondrennen met hun zorgen omdat het olie verloren is en net meer wist waar maar kennen. En daar kan het fout gaan.